echt een ambitie van je geweest, toch, Helga? Dat je weer vrouw wilde worden. Nee. Je werd benaderd en dacht je toen meteen, ja, gaan we doen. Ik zie dit wel zitten. Nee, dacht hij zijn geschift. Waarom dan? Ja, ik op televisie, hou op, schei uit. Ik bedoel, er lopen zoveel mooie, leuke mensen rond. En dan gaat iedereen een oordeel over me hebben. Weet je hoe eng dat is op televisie? Nee, geen idee. Nee, echt heel eng. Ja, maar jij zegt, er lopen zoveel mooie mensen rond. Kijk, het is leuk als je mooi bent. Ik heb een paar voorbeelden voor je uit het buitenland. Uh-huh. Je bent wereldkampioen geweest, nu moet maar eventjes. Het beste weervrouw van het jaar ben je geweest, wereldwijd. En toen dacht ik, nou, hoe zit dat nou in andere landen? Hoe doen zij dat nou met weervrouwen? Ik kan je zeggen, Helga, het is anders. Θέλω ενέργεια από την πατρίδα, ενέργεια από Θερμαϊκό, Σταυρούλη! Στο λευκό το πύργο, πήρα τα φιλιά της, είχε και ένα σπίτι. Importante es para estos próximos días, así que por supuesto, a prepararnos. El termómetro continúa marcando 25 grados centígrados con escasa nubosidad. 所以这时候呢, 礼拜四, 礼拜五, 两天的天气状况都是比较不稳定的。提醒大家这时候要外出的话呢, 要多加注意一下天气的资讯。 Good afternoon, I'm meteorologist Shay Ryan with an update on our local weather. We're beginning to see some very strong thunderstorms and also some heavy downpours making their way on shore. Ja, toevallig dat jullie al bij blauw aan hebben. Ja, ik kan hier niet aan tippen, nee, dat snap je natuurlijk. Nee, maar wat is dat toch, dat bij weervrouwen komt toch altijd iets... Bij jou is dat niet zo, maar is toch vaak een beetje seksistisch-achtig, dit. Nou, veel in het buitenland zijn het niet echt meteorologen, maar zijn het gewoon presentatrices. Okay. Of actrices die dan gaan presenteren. Dat kan daar. In Nederland hebben we het een keer geprobeerd met Leontien, nu Borsato. Oh ja, heeft het nog het weer gedaan? Ja. Weet jij dat nog? Ik weet dat ze bordjes heeft omgedraaid, maar ook het weer gedaan? Ja, die heeft ook het weer gepresenteerd bij RTL Veronique, heette het volgens mij. Echt waar? Toen moesten we nog weer berichten voor de schrijven. En dan... Oh, dan moest jij schrijven. Heb jij dat gedaan? Ja, dan moest ik zelfs wat schrijven. Ja, daarom is het ook geen succes geworden om dat te krijgen. Oh ja? Ja, joh. Maar dat is niet gelukt. Dus in Nederland zijn we allemaal mensen die in principe ook wat afweten van meteorologie, gestudeerd, hoe het werkt, de atmosfeer. En daar maken we dan een heel mooi verhaaltje van. En dan moet je qua uiterlijk iets inleveren. Sorry.